Over een maand zet Sinterklaas weer voet aan wal in onze regio. Wie rond die tijd een gekleurde Piet wil zien, zal naar de grote stad moeten gaan of de televisie aan moeten zetten. In bijna alle dorpskernen in onze regio is Piet namelijk gewoon zwart. Alleen in Maassluis zijn dit jaar ook roetveegpieten aanwezig. Meer daarover in het regionieuws op het hele uur. Eind vorige week kwamen alle onderdelen stuk voor stuk binnen voor de triasboring aan de Langebroekweg in Naaldwijk. Er is dag en nacht doorgewerkt om de toren op te bouwen. Voor het oogst zijn de werkzaamheden klaar, maar de Duitse medewerkers zijn vooral bezig met de juiste afstellingen. In de komende weken wordt er verder gebouwd aan de boortoren. De eerste proefboringen zouden al in november kunnen plaatsvinden. De gemeente Midden-Delfland wil nog voor het einde van het jaar duidelijkheid over wat gaat gebeuren met de provinciale weg N468. De provincie wil af van de weg tussen Maasland en Schipluiden. Maar de gemeente ziet op tegen de hoge onderhoudskosten na overname van het asfalt. De boeren langs de weg eisten in juni snel onderhoud omdat de weg zo verzakt is dat er geen zware vrachtwagens meer overheen mogen. In Westland vonden veel mensen Sarina Wiegman al de beste trainer in het vrouwenvoetbal van de wereld, maar dat is nu ook bekrachtigd door de Wereldvoetbalbond. Wegens de voorbereiding op de belangrijke Interland tegen Noorwegen kon Wiegman niet aanwezig zijn bij de prijsuitreiking in Londen. Marco van Basten kwam de bokaal daarom bij het trainingskamp langsbrengen.